Dit binnen beelden die supporters maken naar de bekerstunt van Harkemasse Boys. Vanuit een kansloze positie winnen ze na een verlenging van de Profs uit Tilburg met 4-2. Hoeveel jongen joden ervoor? 4% misschien. Nou, eigenlijk helemaal niks. Nee, ik ben nog wel tevreden, want die speelt me goed. Ik dacht, nou, we gaan in ieder geval net door, Willem II. Rond de 86e minuut stiet Willem II dus met 2-0 voor. Vanwege de jochten mij we de goals net vol in beeld zien letten. Maar voorzitter Spinder kroept in de kantine efter internet om de wedstrijd toch nog eens even te zien. Onderwijls rijden de vrijwilligers de restanten op van het feest dat on jip in de nacht worden. Ja, maar nou je eens geen jongen van hè? Dus maar goed geen horen. Zo. Wie wat juster, hè? Ja, weer schitterend, hè? Ja, weer hartstikke leuk. Nadat Van Bunderen en Jeni krijgt van het eindsignaal een verlenging uit het vuur slepen, die het slotakkoord aan Oebele Schokker. Die liet het onderuit. Ballen achterkant van de 16 meter nog bij Oebele Schokker. Ja! En die luidt hem erin. Oebele Schokker. Hij helpt verwoestend uit. Komt Oebele Schokker, maar het schot. En er wordt verruchting verloren. Hij giet het erin. Ja, hij giet erin, hij giet erin, hij giet erin, hij giet erin. Ja, we hebben vochten eerst als leeuwens is maar. 12-8 en dan kom je op een gegeven moment rijdt weer voor. Dat is wel super. Het wonder van Harkema wat je het zijn op Harkema. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. Van de man maakt de Maradona van de Woorden gewoon weer onder slag met het rondbrengen van pakketjes. Op het juiste plak, op de juiste tijd. Liekers Justrion. En ze is nou een beetje in de sfeer en wat er juist al gebeurd is, dat is fantastisch natuurlijk. Meer jeder hadden de topklasser de derde ronde van het KNVB bekertoernooi. De euforie is grut en vol betrouwen joggen de Harkieten nu naar de lotting van Tonsje. Want dan wordt bekend wat de volgende tegenstander wordt in het bekeravontuur. Ja, liefst ik Feyenoord thuis. Dan volle bak en dat ik het liefste, maar Heerenveen of Ajax, PSV, Twente, steeds maar. Nou, dan Ajax maar. Ja. Ja, die kennen we haar. Nou, dat weet ik net. Ik geef er gewoon voor. Dus ja.